Kleine jongens worden groot, zo luidt het gezegde. En dat geldt zeker voor de reuzentoekans in Diergaarde Blijdorp. De jonkies die wij vorige maand in Blijdorp filmden waren nog niet echt moeders mooiste. Maar inmiddels zien ze er een stuk beter uit. Anderhalve maand oud zijn deze 5 toekans nu. En samen met 2 jongere exemplaren die net een maand oud zijn, werd er vanmiddag geluncht. Ze krijgen nu papaya met mango. Dus dat is gewoon vers fruit met wat extra vitamines en mineralen die we daaraan toevoegen. En dat gaat er wel in? Ja, dat vinden ze heerlijk. Zeker weten. Ze zijn hartstikke gulzig. En hoe gaat het nu met ze? Nou, ze groeien hartstikke goed. Zoals je wel ziet hebben ze ook heel erg veel trek. Ze eten bijna de lepel op af en toe. En elke dag komen ze gewoon heel erg goed aan in gewicht. De geboortegolf in Blijdorp wordt veroorzaakt door de persoonlijke aanpak. Eieren worden in broedmachines gelegd en de jonkies worden grootgebracht door de verzorgers. En aangezien de toekans 5 keer per dag eten, betekent dat werk aan de winkel. Voordeel is wel dat ze nog netjes blijven zitten. Nee, op dit moment kunnen ze nog niet vliegen. Dat is met jonge vogels zoals deze teukentoekans nog niet het geval natuurlijk. Maar ze doen wel al hun vliegoefeningen en ik denk dat ze over anderhalve week à 2 weken dat ze dan toch wel al kunnen vliegen, ja. En hoe gaat het dan in zijn werk? Want dan kan je ze niet meer zo neerzetten. Nee, dan zetten we ze dus ook niet meer hier neer. Ze krijgen dan op een gegeven moment, beginnen ze zelfstandig te eten. En als ze dat goed kunnen, dan gaan ze naar een groter verblijf met wat zitstokken en dan kunnen ze lekker rondvliegen. Dus daar hebben ze de ruimte zat. Dus dan is het over met het uit de hand voeden? Ja, dan stoppen we met het voeren uit de hand, zodat de dieren dus ook niet al te veel aan mensen gewend raken. En dan kunnen ze dus in hun verblijf rondvliegen en zelfstandig eten. Na het voederen gaan alle toekans weer zonder morren het hok in. En het toetje is voor rekening van TV Rijnmond.